Zangeres Griet Wiersma die zal wel optreden na een voor haar drege periode. Eerst het nijs dat haar man longkanker hier, daarna kregen ze zelfs te jaren dat ze borstkanker hier en doe het berocht dat haar man Leo net meer beter worden koeën. Wij zongen over een hele zon, dat Friesland drukt om is. Als sterren niet een zielsbond, maar daar zie ik dat ik mis. Op 1 september 2024 is Leo verstoren. Mijn man mocht helaas net winnen. En die had hier zelf het motto, ik doe master kap weer opsteken. Dus dat doe ik nou. En het is nu 8 maanden dat hij overleden is. En, maar ik zit hier thuis en ik denk van, ik wil mensen vermijden. We gaan vreselijk hier gewoon en... maar wie maakt het trouw? En het is dat hier mijn man ik wil de kapper voor, zei de dan. En dat doe ik. Maar ik wil hier net mijn breiwerkje op de bank zetten. Kent die het breidje? Natuurlijk is het verdriet. Natuurlijk maken we dat al hier een plakje aan. Maar dat kist nou meer een plakje aan dan trots is. Gewoon die denk je weer doen. Het is ook medicijn om het treed weer op te pakken. Om mensen weer blij te maken. Dat is mijn missie. Hè? Het is mensen vermijden en gezellig bedoelen. En dat is mijn ding. Had altijd mijn ding geweest. Haar eerste optreden is op 16 maart in het winkelcentrum van Damwoord. Maar daar bloot het net bij. Dan had ik de Paaien op 6 juni en nou, dat is voor iedereen bekend. En de talships in Harlingen en flyelfeesten in Arenije, wat had ik nog meer? Dat is de gondelvaart in Aardeboorn en nou ja, meer van die dingen. Het hele programma zit meteen alweer vol. Ja jongen, je hoorde maar lucht van de kregen. En dan vind ik wel leef, ja. Dan bellen ze me op van, waar je het wel waarom? En nou ja, je het wel waarom. En ik met de zoenens van Griet kiet het de goede kant op. Ik zit nou wel in een lappenmand, ik ben naar gaan naar therapie voor oedeem. Maar ik ben fysiek hartstikke best. Dus Sami vertelt dat de kanker voort is. En nu pakt zijn werk weer op. Dit is mijn werk. Het is net eens werk. Ik maak het verrekte graad aan, dus prachtig.